Lisa, het ging elke keer gelijk op, elke keer won de thuisploeg. Vandaag was dat compleet anders. Ja, vandaag, ik weet niet, we voelden het of zo. Het voelde al zo goed toen we hier naartoe kwamen. En we hadden zo'n goed gevoel allemaal van oké, nu gaat het gebeuren. En we gingen er gewoon vol voor. En we begonnen goed en daarna lieten ze nog echt wel helemaal terugkomen. Maar doordat we die eerste alsnog eruit sleten en daarna was het gewoon eigenlijk wel overtuigend. En het was zo lekker, ja. Ja, kan je die slotpunten nog een beetje terughalen? Want jullie stonden eigenlijk vrij een paar punten achter. Toen telkens gelijk, een paar setpoints. En toen lukte het toch. Ja, van die eerste set bedoel je? Ja, ik weet niet eens precies meer wat er is gebeurd. Maar ik weet van mezelf dat ik niet probeerde naar de stand te kijken. En gewoon, weet je, volle bak. Het maakt allemaal niet uit. We staan een paar punten achter, maar gewoon volle bak. En dat lukte. En we begonnen te vechten. En ja, ik kan me niet echt een punt meer voor me halen, eerlijk gezegd. Maar ja, het is gewoon super tof dit. Hoe verklaar je dat je die laatste twee sets eigenlijk veel beter bent? Ik heb geen idee. Ik denk dat die eerste set winnen toch een soort van omslag was van oké, we zijn er en nog twee sets en we zijn binnen. En voor hun ook lastig natuurlijk. Ik bedoel, zij stonden ook vorige wedstrijd 2-0 voor en dan verliezen ze 3-2 en dan verliezen ze de eerste set ook weer. Dus ik denk dat het voor hun ook wel een klap was, maar ik denk dat we vooral zelf ineens dachten van oké, dit wordt hem. Dit gaan we gewoon doen. Ik had inderdaad ook het gevoel dat jullie dat uitstraalden. Ja, zeker. Zo voelde het ook, ja. Ja, kampioen worden word je vorig jaar ook, maar ik lijkt me dat het niet went. Nee, zeker niet. Dit mag nog wel vaker. Maar helaas, laatste jaar dus. Maar goed, dit super afsluiter dit, ja. Hoe zien de komende uren, de komende dagen eruit voor je? Ik denk dat het een leuk feestje wordt vanavond. In ieder geval, daar ga ik wel vanuit. Verder geen idee. Ik heb geen idee, ik zie het al wel. Ik ga in ieder geval een leuk feestje vieren vanavond.